Hallo, in deze video wil ik uitleggen waarom we een capaciteitsmodel en dashboard hebben gebouwd voor een afdeling medische beeldvorming van een Nederlands ziekenhuis. Ook laat ik zien op welke manier we het hebben aangepakt en demonstreer ik hoe het dashboard in de praktijk functioneert. Nou, waarom hebben we dit capaciteitsmodel specifiek voor een afdeling medische beeldvorming gebouwd? Het ziekenhuis dat de opdracht gaf, die wil een nieuwe begrotingssystematiek invoeren, ziekenhuisbreed. Deze methodiek die heet Time Driven Activity-Based Budgeting. Daarmee kun je nauwkeurig budgetteren door de kosten van activiteiten direct te koppelen aan de tijd die nodig is om die activiteiten uit te voeren. Nou, verder had de afdeling medische beeldvorming een duidelijke behoefte om meer grip te krijgen op de bedrijfsprocessen. Onder meer om de toegangstijden te beperken en de dienstverlening aan de poortspecialisten te waarborgen. Op welke manier gaat het capaciteitsmodel helpen om nauwkeuriger te begroten? Er wordt niet alleen gekeken naar het aantal zorgproducten, maar vooral naar de tijd die nodig is voor het uitvoeren van bepaalde activiteiten. Activiteiten worden zo direct gekoppeld aan de kosten. Hierdoor krijgen teamleiders betere mogelijkheden om bedrijfsprocessen te monitoren en bij te sturen. De afdeling die kan ook beter communiceren, vooral met de poortspecialisten en bijvoorbeeld de afdeling integraal capaciteitsmanagement. Door geautomatiseerde berekening kan in feite met één druk op de knop de begroting per modaliteit worden bepaald. Nou, dit versnelt het budgetteringsproces en zorgt dat er meer tijd overblijft voor goede besluitvorming. Je start met de ziekenhuisbrede productiebegroting, uitgedrukt in aantallen zorgproducten of zorgactiviteiten. Deze vermenigvuldig je met het historische capaciteitsprofiel, dan krijg je het aantal netto scanuren per modaliteit. Vervolgens deel je door de doelbenutting en krijg je de basis voor de openstelling per modaliteit. Vermenigvuldigen met de normbezetting geeft dan de benodigde formatie aan laboranten. En op een vergelijkbare manier wordt de benodigde formatie aan radiologen of nucleair geneeskundigen berekend. Ten slotte verdeel je de totale jaarbegroting met behulp van een historisch seizoenspatroon. En krijg je een jaarplan. Het dashboard bevat een keur aan prestatieindicatoren waarmee je tactisch kunt sturen. Nou, denk aan toegangstijd, benuttingsgraad, werkvoorraad. Nou, hier zien we hoe het model in werkelijkheid is gebouwd, zoals daarnet uitgelegd. Van links de input naar aan de rechterkant het productiejaarplan volgens een seizoenspatroon. We zien hier dat voor deze berekening de modaliteit CT is gebruikt, dat het begrotingsjaar 2023 is en het vergelijkingsjaar 2019. Hier kunnen we bijvoorbeeld ook een andere modaliteit kiezen, bijvoorbeeld echo. En dan zie je hier aan de rechterkant de getalletjes voor de FTE-begroting van laboranten en de artsen aangepast worden. Als we gaan kijken naar het seizoenspatroon, want dat is de manier waarop het jaarplan tot stand komt, dan zien we hier dat het seizoenspatroon uit een drietal jaar of delen van een jaar worden gecreëerd. Aan de onderkant zie je de omhullende waarmee de begroting wordt berekend. En die begroting zien we in feite terug in dit plaatje dat de productie weergeeft. In het grijze lijntje zien we de begrote productie voor het hele jaar. Met de blauwe balkjes zien we wat er tot aan gisteren is gerealiseerd. En we zien aan de onderkant hoe die prestatie relatief is ten opzichte van de begroting. En we kunnen hier eigenlijk zien dat tot op dit moment behoorlijk precies is gepresteerd ten opzichte van de begroting. En als we dat voor een andere modaliteit doen, bijvoorbeeld CT, zien we dat daar wat verschillen zijn te zien. Ook voor de openstelling kunnen we een vergelijkbaar plaatje tonen. Weer aan de bovenkant in grijs de begrotingslijn en in de blauwe balkjes de tot dusver gerealiseerde openstelling. Aan de onderkant weer de relatieve prestatie. Nou, andere KPI's die we kunnen laten zien we in dit overzicht, in het derde plaatje. Hier zien we een aantal verschillende modaliteiten en van links naar rechts ook weer een aantal prestatieindicatoren. Aan de linkerkant utilisatie of benutting. Even daarnaast de productiviteit per medewerker en aan de rechterkant een aantal wachttijden. Een prestatietijd ten opzichte van een gewenste datum ingegeven door de radioloog. De wachttijd of toegangstijd volgens de TREEQ-norm
En aan de rechterkant de werkvoorraad, zoals nog moet worden gepland en ondertussen al is gepland. Hier aan de onderkant kunnen we eventueel nog een extra modaliteit selecteren, bijvoorbeeld per CT. En we zien ook daar dan van de prestatieindicatoren. Als we naar de details van de prestatieindicatoren kijken, dan zien we opnieuw de verschillende indicatoren, maar ook een tijdslijn van hoe die indicatoren over de tijd zijn veranderd. En hier bijvoorbeeld is wel interessant zichtbaar hoe op werkvoorraad er hier duidelijk naar beneden, naar een gunstiger werkvoorraad toe is gemanaged. Nou, dit is een snel overzicht van hoe het model werkt en ook een beeld van hoe snel de verschillende berekeningen getoond worden met actuele gegevens tot en met gisteren. Ik hoop dat je een goed beeld hebt gekregen van de mogelijkheden van het capaciteitsmodel en dashboard. Samenvattend denk ik dat het dashboard de teamleiders uitstekende mogelijkheden geeft om processen te volgen en bij te sturen. De begroting wordt nauwkeuriger, de besluitvorming en communicatie worden beter ondersteund.